Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De skelter. Pier en Marieke hebben een skelter en Douwe de uitvinder had er stiekem een elektromotor opzet. Dat weet geen alleen de bewoners van het oude ruimtehuis. Die hebben het zien. Pier had juster een oud wiefke thuisbracht op een skelter. Haar stikkende rollator hierin ze naar Douwe bracht. Die had hem oplapen en oppimpt. Joet brengen Pier en Marieke de rollator weer naar het oude ruimtehuis. Marieke riet hem terug de grote skootwarren naar binnen. Oh, no, wat je we nou beleven? De bewoners worden heel dit jongen leuk. Waar ben je? Pier. Ik ben Marieke. Deze rollator is van een oude boukje. Ik zal hem maar even wegbrengen. Nee, deze van oude boukje? Had hij samen hoor. Het moet net maar, er ligt wel een auto. Douwe had hem wat oppimpt. Oppimpt? Wat is dat nou weer? Hij had er een snuiter van een Mercedes voor opzet, zag je wel? En een klakson. Een klakson? Een toeter. Ja maar. Ja, leven zoontje. Dat hele gebouwje wil wekker worden. Nou, dat zal boukje beleerd mij wezen. Haar eigen Mercedes. Nou, dat zoek ik wel. Kan die nou meer later ook net wat oppompen? Nee, oppimpen. We kunnen hem vragen. Stiet jouw rollator hier? Ja, jongen, dat is hier. Meester Maas moet mij nemen. Maar, best ook net die jongen van die skelter? Ja. Haast die skelter ik bij die? Die zit botten. Ze is, Pier weer de naam, hè? Ja. Hey, Pier, jongen. Zou ik net er eens een keer een liedseintje... Ik bedoel even bij die achterop kennen. Dat wij een keer om het gebouw heen reden. Op die skelter. Jawel, hè? Oh, dat had ik nog nooit beleven. Als jou dat leuk vindt. Leuk? Machtig zou ik het vinden, jongen. Wat zullen ze op je nog een keer? Kom maar mij. Hoe ga jou die jas net doen? Wel, nee, het is mooi waar en ik ben net verzorgd. Nou, wat zit je ook hebben? Nou, dat bijzonder strintje. Ik zal even een eindje met hem uitrijden. Wat, hè? Maar die jongen achterop op een skelter? Maar dan wil ik hek mooi. Ik heb maar één tegelijk, mevrouw. Nou, maar waarom hij dan al en ik net? Jo, mij ook wel, wat jou graag willen. Maar deze man eerst. We gaan één voor één. Eén voor één? Oh, kijk dat zo. Nou, dan hel ik de oren nek even op. De oren? Ja, de orenbewenners. Ik denk dat er wel meer binnen dit ritje maatje willen. Het wordt nog een heel gedoog. Van alle kanten komen ze onzetten, de oudjes. De ene naar de oren wollen ze eventjes bij Pier op een skelter. Kwam dringen voor, oren beginnen te voeteren omdat ze wachtje matten. Ja. Marieke had houden en keren om de vrede te bewaren. Ze zette oude mandjes en wiefjes op het leesbaar in een riegen en jouwt ze een noemer. Zo komen ze alle jaar aan de beurt. De oude meesters hebben de dui van haar lippen. Want mevrouw Staaltrie, de directrice van het tehuis, naar boeten komt. Wat had dit te betjutten? Waar ben je hem? Pier, mevrouw. En ik ben Marieke. En ben je hem familie van een van de bewoners? Nee, wie kwam je toevallig? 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 En toen namen je hem toevallig al mijn bewoners mooi naar boeten? En
En toen gongen die toevallig op dat rare ding zitten. Dat is een skelter. Als ik zie dat dat een raar ding is, jongeman, dan is dat een raar ding. Doof verstiest me wel, net? Ja, maar ze willen het zelfs graag, mevrouw. Ze vinden het leuk. Leuk? Leuk? Maat je dat de kat wies? Dit is helemaal net leuk voor oude mensen. Dit is gevaarlijk. Levensgevaarlijk. Als ze de bonken brekken of alle even kouden, gewoon komen nooit boet. Nee, maar je nou recent en stezen in de jurkjes als wie het simmer. Maar het is simmer, mevrouw. Wat krijgen we nou? Ek nog een grote moele? Ach, vrouw Staaltrie, het jonkje kan het net helpen. Wij wonen zelfs graag, ja. Ik wil er eens wat belibje. Belibje? Jim maakt je hem skamje. Je maakt je mijn hele tehoeste schande. Wat moeten de meesten er wel net van denken? En nou naar binnen alweer mars. Ben van graagte belibjen. Ben, wat houden we daar dan? Nou, bingo! Bingo! En maakt je me net wies dat je hem dat net wisten? Nou, opzitten. Opzitten? Maar wij willen eerst nog op een skelter. Je staat nog een hele brotte te wachten. Voor zoons, zoon. Nou, ik ben nummer 8. Bingo! Een grapje. Als je hem nou net koud komt, dan zwaait er wat. Zwaaien? Kom op, meisje. We moeten even zwaaien. Daar is directrice. Doei. Zo hé, die wie leuk. Wat een tangen. Waar is ze nou? Oh, die zit nou binnen wat stoom te blazen. Maar daar kunnen wij net mooi zitten. Nou, waar is er aan de beurt? Ik. Doe maar, jongen. Ga maar. Zullen je hem nou echt straf krijgen? Dat hebben we al. Straf? Straf, ja. We moeten heel lang nijbluwen. Dus leven lang. Be